Ja, maar met de kan niemand voor, dat is misschien niet zo zeker die met stand. Oké. Zo, die gaat hard, hè? Niet overmoedig worden, niet overmoedig worden. Ja. Oké, je hoeft niet achter mij aan te gaan lopen de hele tijd. Blijf nou gewoon staan. Papa loopt niet weg. Hij is aan het staan aan het... Nee, ik zei alles. Morgen, Rick. Met een glimmende hoofd. Ja. Mooi hè? Alles op één lijn. Ah, ook overal hè? Oh, niet zo daar? Ja. Is er iedereen?